Denk je dat er wat spanning meespeelt bij hem? Misschien, Ja, met de ervaring die hij heeft, kan dat bijna niet. Maar kijk, hij had het, vind ik zelf, hartstikke moeilijk. Want je kunt het goed praten met die voorzet waar die 1-0 uitkomt. Ja, dan kun je zeggen, dat bepaalt het. Maar hij heeft ook voor veel onrust gezorgd. En dat heeft ook wel te maken met de mensen die om hem heen lopen, die niet echt vrijkomen. Als je Ake aanspeelt, dan weet hij al van nou, ik krijg hem weer terug. Omdat Ake geen initiatief nam. En zo zag je heel veel dingen op het veld gebeuren, waardoor iedereen in de twijfel sloeg eigenlijk. Ja. Hij had natuurlijk ook wel altijd een mannetje bij zich, hè? Ja, maar als je dan 20 meter naar voren schuift, dan kun je die man een keer uitspelen en dan kun je iets naar voren doen. En nou bleef het beperkt tot dicht in de buurt van de achterhoede, tussen de achterhoede in, 5 meter ervoor, inspelen, terugkaatsen en Eerst zelf heeft hij een paar keer het veld overgestoken op zijn befaamde manier, wegdraaien en dan met bal sneller zijn dan de tegenstander. Nee, maar er zijn nog een paar dribbles geweest dat hij inderdaad iets afdwingt. Maar gezien zijn kwaliteiten en de vorm die hij de laatste maanden had bij Barcelona, zeg ik, ja, heeft het nou ook te maken Ik denk dat hij te veel wou. Op een gegeven moment wil hij de hele ploeg op sleeptouw nemen. Dat gevoel bekroop mij. Ja, maar dan moet je het niet op deze manier doen. Nee, ja, dat snap ik. Te veel. Wil je 20 meter naar voren gaan spelen, want hij kreeg natuurlijk overal druk. Dat is duidelijk, maar hij moet daarmee kunnen omgaan.